De eerste training van het nieuwe seizoen stief van de morgen op het programma voor SC Cambuur. Een verslag van Andor Faber. Met applaus van zo'n 150 onwijzige fans komen de Cambuurspelers het veld op. En zoals alle jaren mij de jongste supporters ek weer even mij voetballen. Zij zullen blij het wezen dat Cambuur weer begonnen is. Dat hij had ek voor de trainer. Ja, dat is heerlijk. En, een goed gevoel om weer met de benen op gras te staan. En weer met een groep bezig te kunnen en met elkaar weer er aan de slag te kunnen. Dus dat, dat geeft goed gevoel. Haken kan liefst zo'n nieuwe spelers welkom jitten op de eerste training. Het is ik even ziekje, maar dan vind je Big Leagues de nieuwe keeper Xavier Maus, Cameroener Emmanuel Mbende en de Franse middenvelder Robin Moulin. Gonam moet er nog wel even wennen, zoals André Ziganix, ja, richtig goed. Deze laatste middenvelder komt van het tweede van Schalke naar Cambuur toe. Hat mir viel erzählt von Cambuur und hat mir gesagt, dass das ist ein Verein von Leuten mit Herzen, die wollen, dass wir aufsteigen, versuchen wir das auch zu machen. Und habe ich einfach gesehen, dass einfach Stadt sehr nett ist, sehr Hauptstadt des Kulturs und hat mir sehr gefallen. En wat kunnen de Cambuur-fans van hem verwachten? Ich bin dribbelstarker Spieler. Ich kann im richtigen Moment auch den Spieler suchen mit dem letzten Pass. Kann auch selber die Tore schießen. Also ich mag das, die Tore zu schießen. Und habe starke linke Fuß und mal schauen. Also vielleicht die Waffen, die ich habe, werden die Mannschaft auch helfen. Wet spelers komen, gaan er ek gewoon voort. Kevin van Kippersluis maakte verliezen seizoen 6 competitiegoals, maar dochs maar hij Cambuur verlitten. Ik kwam op de club en ik zag dat ik een ander nummer had, dus ja, dat is niet gecommuniceerd. Dat vind ik wel jammer. Maar de trainer bepaalt de nummers en dan zie je dat je nummer is 29 hebt. Maar ik ga wel ervoor zorgen dat ik in ieder geval bij de eerste 11 op de wedstrijdformulier sta, de eerste competitiewedstrijd. De eerste oefenwedstrijd is onkomende vreed en die is traditioneel te zien. Day-to-day. En die spelen in? Dat durf ik niet te zeggen. Dat is, ik weet alleen dat wij daar een keer getraind hebben met windkracht 300. En daar staan geen bomen? En daar staan geen bomen. Maar nee, is mooi. Ik denk dat er een hoop publiek op afkomt. Een mooi entourage eromheen.